Hi, ik ben John Petters. Ik vrees dat u hast deze video aangemerkt. Ik wil die van jou waarom met van God die woord vertalen en die moed merken. En zo van jou wil ik een beetje vertalen van dankbaar zijn. Zo, ik wil je eerst vragen als du wist om mijn YouTube channel, dat du wirst subscriberen. Dan wil ik me zo vragen wanneer dat doet. Zo, druk je op den rode knoop op, wat doen ze onjas. Klik je op den rode subscriber aan. Dan wil ik me zo vragen wanneer dat doet. Dankbaar zijn. Als dit nog moet schwer dankbaar te zijn, mag al deze troubles wat ram ons zijn, mag dat nog dankbaar te zijn. Mij is, en ik geloof die wat graag zo zijn. En zo, van jou wil ik die moed merken, waar we mag al dit, waar we moedig en dankbaar zijn. Ik heb genoeg oorzaak dankbaar te zijn, want ik heb een steed, dan op een andere steed. Zo, ik merk die moed. Ik weet niet wat u voor probleem hebt, ik kan niet in die hart aankijken, maar ik merk die moed, waar we dankbaar zijn. Ik weet niet wat het in die hart zit, wat die video is, of wat die vrijheid is. Maar de hele jaar, ik kan dat in die leven omwandelen. En ik hoop ik kan die moed merken. En God kan die geven, dat wat die fehlt. We hebben een vers in Kolosser 4 vers 2. Houdt aan met beden, ziet wakker en dankbaar. Waar we wakker zijn en waar we aanhouden met beden. God is zo goed zu uns. Wir haben dort zu viel unglaublich glücklich genomen en zijn ondankbaar en zijn vergrünst en glauben dat houdt alle niks aan en ons is dat leven in oud. Dit schoof niet en dat schoof niet. En über den, wir haben Gott ganz vergeten. So stell die mal vor. Du grünst en bist untevreden über alles, wat denkt Gott über die? Dat is een ding wat Gott nicht gefallen hat. Wann wir, wat uns als Christen talen doen. Gott hat uns so gesehen, wir haben alle gläubig im Haus und wir haben alle zu eten. So, Gott hat uns so gesehen. Und wir sehen noch viel mehr und das kommt alle von Gott. Ich merke die Mut, waar we naar Gott kommen und waar we am loben und preisen und dankbar zijn voor wie Gott heute uns ist. Und wie Gott wir dort haben, aber waar we auch anhalten mit beten. Ich hoffe, das ist ein Segen gewesen für dich. Schreib mir, weil ich in Karte mit Sache, ich werde den WhatsApp-Nummer hier noch merken und da will mich so freuen von dir zu hören. So, Dankeschön, ich wünsche dir einen schönen Tag wieder. Gott segne dich.